Wie basketbal zegt, zegt natuurlijk Amerika. Dat is de droom van elke basketbalspeler, om in Amerika te spelen. En ik heb de kans gekregen om mijn droom waar te maken. In België naar school gaan is echt heel moeilijk te combineren met je sport. Vooral als je op topsportniveau zit, moet je dan namelijk 1 of 2 keer per dag trainen. En dan heb je nog schoolwerk erbovenop. Maar in Amerika is dat echt perfect te combineren. Natuurlijk heb ik een fantastische jeugdopleiding gehad bij de Giants. Maar ik heb dan ook bewust nooit een professioneel contract getekend bij de Giants of bij welke ploeg dan ook in België. Omdat ik altijd in mijn achterhoofd had van oké, ik wil in Amerika spelen en ik wil die stap overzetten naar daar. Dus na mijn jaren bij de Giants wilde ik toch een ander avontuur opgaan. En ik besefte dat België te klein voor mij was en dat ik andere orde wilde opzoeken. In Amerika zijn mensen heel anders dan hier. Ze zijn opvallend open en vriendelijk tegen iedereen. En daar viel me echt wel meteen heel hard op. Ik ben wel bewust dat racisme overal is, maar bij mij op school merk ik dat persoonlijk niet zoveel. Het is misschien omdat ik een atleet ben en heel veel dingen worden van ons verzwegen en we worden ook anders behandeld dan andere studenten die geen atleten zijn. Ik moet eigenlijk wel zeggen dat ik in veel weelde en privilege ben opgegroeid. Ik woon hier in het hartje van Burgerhout, waar er heel veel allochtoonse gezinnen en jongeren van allochtoonse origine wonen. En als ik zie wat zij hebben en wat ik heb, dan is dat toch een heel groot verschil. Mijn ouders hebben altijd super hard gewerkt, zodat wij altijd konden krijgen wat we wilden en nodig hadden. En ik speel basketbal in Amerika. Niet veel kinderen van Burgerhout kunnen dat zeggen. Dus ik vind dat een heel groot privilege. En ik ben daar ook wel heel dankbaar voor. Want ik weet dat niet heel veel mensen of kinderen van mijn buurt zoiets kunnen beleven of zelfs over kunnen dromen. Dus ik ben daar mijn ouders heel en mijn God natuurlijk heel dankbaar voor.